De Romeinen wisten het al. Tussen Veresne en Blariacum ligt Catualium. Zo staat het op de Peutinger kaart, een middeleeuwse kopie van een Romeinse landkaart. En Catualium is volgens archeologen het huidige Heel. Op het terrein van Daalzicht, een instelling voor mensen met een verstandelijke beperking, treffen we twee archeologen aan, Jacques Geraerts en Lieke van Diepen. Geholpen door amateurs zijn ze al vanaf 2009 bezig met opgravingen op een Romeinse begraafplaats. Het Romeins grafveld is qua omvang ongekend, in ieder geval in Limburg. Dit wijst erop dat Heel een vrij grote plaats moet zijn geweest. Want deze graven vind je niet zomaar bij kleine nederzettingen, maar duidt er echt op dat Catualium toch wel een vrij unieke grote plaats moet zijn geweest. En dat die daarom ook op de Peutinger kaart staat aangegeven. De omvang van het grafveld is nog niet helemaal bekend. Maar wij gaan ervan uit dat het richting de Panheeldeweg zich nog voortzet. En waarschijnlijk dat daar ook nog graven zullen worden aangetroffen. De graven die we hebben aangetroffen dateren vanaf de 1e eeuw tot en met de 3e eeuw. We hebben wel, en dat is wel grappig, aan de noordkant van de Romeinse weg graven aangetroffen uit de ijzertijd. En het vermoeden bestaat dus dat mogelijk er een voorganger is geweest van de Romeinse plaats Catualium. Tijdens het eerste jaar ruwweg zullen wij toch gauw een 100 graven hebben blootgelegd. Verder hebben wij ook aangetroffen de Romeinse weg. We kunnen ook het tracé van de weg goed volgen. Dat is richting de Maas, ten zuiden van Panheel, dwars over het terrein van Daalzicht. We staan tussen graven van bijna 2000 jaar geleden. Mensen werden toen gecremeerd. De as werd begraven met een aantal grafgiften. Al met al hebben we nu 260 sporen. Waarvan plus minus 230, 240 graven. We hebben graven met grafbijgiften, veel vaatwerk aangetroffen, maar ook bronzen voorwerpen zoals fibula's, armbanden, bronzen naalden, maar ook hier en daar wat Romeins geld. Tijdens het archeologisch onderzoek zijn diverse vondsten aangetroffen, waaronder een olielampje. Dit olielampje is op de Limburgse archeologiedagen gekozen tot de vondst van het jaar. Verder hebben we ook aardewerken olielampjes gevonden en ook een vrij unieke blauwe glazen ribkom. Het graf dat nu open ligt, daarin zijn kruiken te zien. Een kruik en een kruikamfoor, dat wil zeggen een kruik met twee oren. Voor de rest zitten er borden in. En kleine terra sigillata bakjes. Terra sigillata is het luxe Romeins aardewerk. In Heel zijn de meeste graven behoorlijk rijk aan bijgiften. En het graf wat nu open ligt, daarin zit al veel meer. En dat is redelijk uniek dat er zoveel in één graf wordt aangetroffen. In Heel hebben we al meer van dit soort graven gezien. Maar voor graven in het algemeen is dat toch wel bijzonder. In een ander graf is een zogenaamde jachtbeker aangetroffen. En ook verschillende glazen voorwerpen, waaronder een glazen fles. Die wordt nu op dit moment geborgen in een blok. En vervolgens wordt de sleuf volgegoten met gips om het geheel zo in één keer te kunnen bergen. Wat voor een type flesje het is, dat durf ik niet te zeggen. Maar daar zal zeker door een expert naar gekeken worden.